Dan hebben we nog één ding. En dat is de bekendmaking van de koninginnen. En dan kan ik je vertellen dat de kinderscommissie maar 9 punten verder Zijstra beneerd heeft tot koninginnen van de Vrijheids-PC 2012. Het ket even omheen. Dat afgedaan al uit neemde. Ik weet wel hoe de steut heen, maar even. Ja. Zo. Dat hing het er even mooi op het kruisen. Ja, ze hebben de handen zo vol. Dat ik je hier weer feliciteren. Fenner Zijstra, gefeliciteerd met het koninginnenschap hier in Weiden van de Vrijheids-PC 2012. En draai hem even om voor de foto's.